Op een nieuwjaarsreceptie dan beginnen we altijd met de nestor van de Almeloze gemeenteraad, dat is Gijs Stork. Gijs, wat betekent het voor jou om nestor te zijn van de gemeenteraad? Helemaal niks eigenlijk. Behalve dat ik voor bepaalde dingen gevraagd word en bepaalde dingen moet doen. Maar verder niks. Het is gewoon, ze hebben me nog niet weg kunnen schoppen, dus daarom zit ik er nog. Een eretitel? Nee, helemaal geen eretitel. Nee, ben je gek. Wat is dat nou? Als je gewoon lang dat werk blijft doen, nou, dat is een teken dat je het leuk vindt. Dus dat is misschien de eer, maar verder niet. Nee, niks. Je staat zo langzamerhand op de rand van het feit dat je het langstzittende raadslid bent. Ja, ik sta in Nederland geloof ik op de 10e plaats nog. Dus er zijn er altijd nog die langer gezeten hebben. En ik heb een hele verre voorvader die hier in Almelo in de raad heeft gezeten. Ik geloof die het 40 jaar heeft uitgehouden. Dus maar andere tijden. Gijs, wat was jouw grootste teleurstelling op politiek gebied gezien in 2016? Nou, de grootste teleurstelling was eigenlijk, en dan wil ik het even concentreren op het college, de grootste teleurstelling en het grootste succes. De teleurstelling was natuurlijk dat ten eerste dit college benoemd werd, 5 wethouders, terwijl we er altijd 4 hadden gewild. Afspraak was ook 4, maar goed, het werden er 5. Dat was een enorme teleurstelling. En de grote teleurstelling was natuurlijk dat het college niet bleek te werken. En ook geen steun kreeg vanuit de raad, onvoldoende steun. Dus daardoor had je een grote verschillen van mening in die raad. En dat is heel slecht voor een stad, dat moet je niet hebben. Nou, het gevolg daarvan is geweest dat er uiteindelijk 3 wethouders opgestapt zijn. Dat is natuurlijk een hele ernstige zaak. Maar gelukkig hebben we daar 2 nieuwe voor gekregen. En ik denk dat dat samen met de nieuwe burgemeester, samen met de nieuwe gemeentesecretaris, dat Almelo een nieuwe kracht kan geven en een nieuw soort van bestuur. En het meest tevreden zijn wij er eigenlijk over dat er 1 wethouder is benoemd door de hele raad. Niet door een partij, maar de raad heeft zich achter die wethouder. Het is gewoon een sollicitatieprocedure geweest om de beste wethouder te kiezen. Nou, die hebben we gevonden en we hopen dat dat allemaal een succes wordt. Dat is onze insteek geweest al bij de vorige verkiezingen. Dat we zeiden, we moeten gewoon vakbekwame mensen hebben. En de politieke kleur kan ons eigenlijk niet zoveel schelen. Als ze het vak maar kennen. Stel dat je een beetje teleur dat je zoveel moeite hebben moeten doen om die 4e wethouder te vinden? Nee, stelt me niet teleur. Het maakt me blij dat we uiteindelijk ons doel bereikt hebben. Dat maakt ons blij. En het is duidelijk dat, wij waren natuurlijk een nieuwe partij. LAS is natuurlijk totaal nieuw uit 3 partijen. Ook dat maakte ons blij dat je dus minder partijen daardoor in die raad hebt zitten. En wij als LAS functioneren goed en worden langzamerhand ook serieus genomen, denk ik. En dat moet ook natuurlijk. Want we zijn uiteindelijk in de raad de 1 na grootste partij. Dus daar moet je rekening mee houden. Ja. We zijn de drempel over. We zitten in 2017. Ja. Wat verwacht jij van het nieuwe jaar? Ik verwacht van het nieuwe jaar dat er heel veel gedaan zal worden in Almelo, maar ook heel veel niet gedaan zal worden. Dat we echt gewoon tot de basisdingen weer ons gaan bemoeien. En niet met allerlei frutsels en fratsels en geld uitgeven naar allerlei dingen waar de Almeloer niks aan heeft. Wij zijn er als raad voor de Almeloze bevolking. En dat is ook de reden waar wij als lokale partijen ons voor in willen zetten. We zijn uitsluitend voor de Almeloers. Dat is een belangrijk item. En daar willen we mee bezig zijn. En alles wat niet, waar we van de Almeloers niet kunnen profiteren, moeten we niet doen. Moeten we schrappen. Gijs, ik wens jou ontzettend veel succes in het voor jou, dacht ik, 34e jaar. Ik geloof het ook, 34, pas op.